Yo, je hebt nu een nieuwe functie. Google Assistant. Kan je gewoon een beetje lullen met bekende Friesen en zo. Moet je echt gaan checken. Hey, jullie vragen je vast af wat ik hier doe. Nou, ik hang hier gewoon een beetje met mijn vrienden. En ik vind de switch gewoon super chill om van Amsterdam weer hier te zijn in het rustige Friesland. Waar je ruimte hebt en waar je gewoon uitzicht hebt. Hier, kijk, je moet eigenlijk eens even kijken. Hier ben ik aan het crossen. Hier moet je zien, dit is ook Fries. Hier, kijk deze video van mijn vader en mij. Friesland is zo mooi. In Friesland wil ik bluwen. Ik ken er wel 1000 boeken schreeuwen. Je hoorde me net Fries praten, daar heb je me dan op betrapt, want ik praat niet zo vaak Fries. Maar toch ben ik heel erg dankbaar dat ik uit Friesland kom en ik ben er trots op. En wat vind jij nou eigenlijk van Friesland? Wat vind jij van de Friese taal? Ik en een heleboel andere Friesen zijn heel erg benieuwd wat jij ervan vindt. Hey Google, praat met de bekende Fries. Laten we er een bekende Fries bij halen. Met wie wil je spreken? Hap de moeder hoop. Prima, dan laat ik Haptamoe jou bellen. Hey hoi, wat leuk is je belst. Hap de moeder.